De kikkerstelling van deze week is: ik ga wat leuks doen voor Moederdag. We gingen kijken wat mensen van deze stelling vonden. Wat gaan jullie doen voor Moederdag? Ik ga denk ik eigenlijk helemaal niks doen. En jij? Ja, ik misschien mijn moeder een beetje helpen met klusjes of zo. Wel extra's doen om te helpen. Geen ontbijt op bed? Nee, ja, ik ga denk ik wel een cadeautje of zoiets kopen, maar niet echt iets bijzonders doen. Nee, ja, ik denk dat ik gewoon een ontbijt gewoon op tafel maak, zeg maar niet op bed, gewoon voor het hele gezin. Ja, ik ga mijn moeder gewoon verwennen, cadeautjes geven, ontbijt op bed, zulke dingen. Ja, ik had een hele mooie tekening gemaakt en een soort kunstwerk met een doos. En daar kon ze wat in doen dan en dan kon ze er altijd bewaren. Oh, dat is heel leuk. Dan heeft ze altijd een aandenken eraan. Ja. En ga je ook een ontbijtje op bed maken? Ja, dat kan wel, ja. Ja? Ja. En ze zit daar zo te kijken, heel nieuwsgierig. Maar dat is allemaal een verrassing, neem ik aan, hè? Ja. En jullie wat leuks doen voor Moederdag? Denk het wel. Cadeautjes geven aan mama. Ik denk ook cadeautjes gewoon. En gewoon een beetje leuke dingen doen. En ook iets van ontbijt op bed of zo? Ja. Ja, allemaal? Ja, Een heel groot ontbijt met croissantjes, een cappuccinootje. Ja. Nou, en hebben jullie nog iets van een boodschap aan mama? Nou, veel plezier. Op moeder. Veel plezier op moederdag. En we houden heel veel van je. Wat gaan jullie doen? Wij hebben op school een moederdag cadeautje gemaakt. Oh, dat is wel heel lief. Gaan jullie ook iets van ontbijt op bed doen? Nee. Snoepje. Wat zeg je? Het heeft een ander snoepje. Je hebt een ander snoepje gemaakt, hè? En wat gaan we nog meer doen altijd op Moederdag? 's Ochtends. Wat ga je 's ochtends maken voor mama? Eten. Ja, een ontbijtje maken we altijd, hè? Ja, met croissantjes. En wat nog meer? Wat gaan we nog meer doen? Boterhammen. Nou, boterhammetjes, ja. Ja. Lekker hoor. Nou, heel veel succes en heel veel plezier. Dankjewel. En maak er een mooie dag van voor mama, hè? Ja, gaan we doen, hè? Ja.